zoveel geleerd. En ik keek toe sinds de allereerste keer. Ik zag hoe je groeide, ik zag hoe je bloeide. Je bleef steeds jezelf trouw en daarom ben ik nu zo trots op jou. Het is tijd nu voor een heel nieuw streven. Je bent groot, je begint aan een nieuw bestaan. Dus ga waar je wil gaan en zie wat je wil zien. Verrijk al je kennis. Het wordt tijd dat jij nu op zoek gaat naar jouw lot. Twilight? Ben jij dat? Oh, zoiets heb ik nog nooit gezien. Ha! Twilight heeft vleugels! Kikken! Een nieuw vliegmaatje! Huh? Je bent een alihoorn geworden. Ik wist niet dat het mogelijk was. Alihoornfeestje! Wauw, je lijkt wel op een prinses. Dat komt omdat ze ook een prinses is. Huh? Hey, wacht eens even! Een prinses? Sinds jij in Ponyville bent, heb je de vrijgevigheid, medeleven, toewijding, integriteit, optimisme en uiteraard het leiderschap van een ware prinses getoond. Maar betekent dit dat ik uw leerling niet meer ben? Niet meer zoals je voorheen was. Ik ben er nog steeds om je te helpen. Maar nu is iedereen ook jouw leerling. Jij bent een voorbeeld voor ons allemaal, Twilight. Maar wat moet ik nu doen? Is er een boek over prinsessen dat ik kan lezen? Daar heb je later nog genoeg tijd voor. We zijn hier bij elkaar om een van de grootste mijlpalen te vieren. Mijn allertrouwste leerling, Twilight Sparkle, heeft veel bijzondere dingen gedaan sinds ze hier in Ponyville is. Ze heeft me zelfs herenigd met mijn zus, Prinses Luna. Maar vandaag heeft Twilight Sparkle iets buitengewoons gedaan. Ze heeft nieuwe toverkracht gecreëerd en bewees daarmee dat ze klaar is om gekroond te worden tot Equestria's nieuwe prinses. Lieve merries en hengsten, ik presenteer u voor de allereerste keer Prinses Twilight Sparkle. Prinsesje Twilight Sparkle, applaus, applaus. Prinsesje in ons midden, applaus, applaus, applaus. Applaus, applaus, prinsesje Twilight Sparkle. Zeg maar iets, prinses. Een tijdje geleden stuurde mijn lerares en mentrix prinses Celestia mij naar Ponyville. Om me vriendschap bij te brengen. Iets wat ik daarvoor eigenlijk niet zo belangrijk vond. Maar nu, op een dag als vandaag, kan ik oprecht zeggen dat ik hier niet zou staan zonder de vriendschap die ik met jullie gesloten heb. Jullie hebben me allemaal iets over vriendschap geleerd. En daarvoor blijf ik jullie altijd dankbaar. Vandaag ben ik volgens mij de gelukkigste pony in Equestria. Bedankt, vrienden. Bedankt, alle ponies. Twilight, ik ben zo trots op je. Zijn dat nou tranen? Tuurlijk niet. Er zat iets in mijn oog. Maar het is alweer weg, hoor.
Goed gedaan, prinses. Beste Koningsdag ooit! We houden van je, Twilight. En ik hou ook heel veel van jullie.